Iedereen weet dat je een boer niet makkelijk aan het dansen krijgt, want een boer heeft altijd zorgen. Als het niet te veel regent, dan regent het wel te weinig. En als het goed gaat met het fokken van de varkens, dan daalt de prijs en dan is de boer ook weer somber gestemd. Maar er is één maaltijd waarmee de voetjes van de boer geheid van de vloer gaan en dat is de zogenaamde driekenspot. De driekenspot, dat is een soort stampot waar alles ingaat wat een boer lekker vindt. Dus, bonen, kaantjes, zure zult, bloedworst, room, venkel, winterpeen en noem maar op. In sommige delen van ons land eten de boeren één keer per jaar driekenspot en dan gaan ze meteen aan het dansen. En als ze uitgedanst zijn, dan nemen ze gauw weer een paar happen en dan begint de hele gein weer van voren af aan. Eens even kijken of mijn driekenspot nou gelukt is. Als de binte in de banken zit en de delen op de steen, hop, hop. Als de keuien met de beren blit, dan heb je een reuzenstrop, hop, hop. Als de piep die met de hoenders huilt en de klauwzeer met de mond, hop, hip. Als de meid en de boernie met het haver zeult, dan kieken wij niet sip, hip, hip. Dan kieken wij niet sip. Hip!